Meesten, welkom. Het is eerst even, we moeten even indraaien, als ik het zo zeggen. Ja, ken je hem nog achteruit? Nummer 1, zou je misschien kennen, is een sportkarre. Dan zou je hem denken van, hey, is dat nou een benneween? Maar dat is inderdaad een benneween. Dat is ongeveer 1900 ben die op een markt kwam. Dit is een Van Delft. Na de Eerste Wereldoorlog werden de bakken van de benneween steeds dieper en leger. De wens van jonge mensen weer om een diepe benneween, dat kwam voort uit het gevoel dat na de oorlog ze de ben extra bescherming aan. We binnen dit hier hebben een expositie, Suzanne Poppen. En dat moest openen worden. En toen zeiden we van, hey, wat zullen we doen? Toen kwamen we op het idee om dan een kinderwagenparade, want in Engeland is dit echt een hit. Ik ben Dertie Dekkers. Mijn benneween komt uit 1982, aan Lady Diana. Mijn eerste famke, Susanna, had er in lijn, die is nu 33. En mijn jongen van zo'n 20 had je Rick in lijn. Ik ben Sjoukje Vos. En deze ween is van 1960. En mijn beide jongens hadden in lijn en mijn 5 kleinzoons. Ik ben Jos Holman en deze kinderwagen, daar heeft mijn eerste kleinkind in gelegen, mijn tweede kleinkind. Die zijn geboren in 1992 en 1994. Dit is het achterkleinkind van de kleindochter Yvonne. En de kinderwagen is dus uit jaren 50. Die moderne vind ik niks meer om, maar deze oude die vind ik geweldig. En je hem ik altijd bewaren? Ja, zeker. Dit is mijn schat. Want daar zit er gewoon wel, hè? Op zolder. Keurig helemaal inpakt. Ga niet op zo'n dag, ik ben even waarom in de tijd. Ja, ik heb een idee alsof ik naar het consultatiebureau ga. En dan herinner ik mij dat mijn oudste zoon, die scheelt me 1,5 jaar, dat ik hem hier op de kinderwagen had, mijn eigen kinderwagen dan. En dan moest ik een stoep af, maar je bent nog jong hè, dus dat kind dat kiepelde natuurlijk van die kinderwagen af. Dat zijn zo de herinneringen die ik nu heb, die bij mij opkomen. Nou, Sissio, in Engeland is het al hartstikke populair. Ja. Kun je hier ook een hit worden? Nou, vast. In Friesland hier ik er nog net van jet. Maar er zit in Greensland een poppen- en kinderwagenmuseum en die organiseert het wel vaker. Dus ja, waar weet.